Ik hoop dat ik in mijn werk het optimisme, de vreugde zien laat, wat ik proef in mijn leven. Uiteindelijk vertel ik van alles wat ik zien kan. En dan te ontdekken dat je dingen die je misschien eerst net zei, nieuwsgierig vinden, uiteindelijk vol en nieuwsgieriger binnen dan je eerst denken. Ons hoofd is een huis met gangen vol gedachten die zoeken naar woorden, zoeken naar zin. Met uitzicht naar binnen, inzicht naar buiten. Ramen die openstaan en deuren die zich sluiten. Kamers vol verleden, kamers van ons leven. Ons hoofd is een huis. Gek hoe niemand weet hoe dit precies werkt. Bijna zo mysterieus nog als het hoofd van een mens. Laat staan het bord ervoor. Ik denk dus ik ben zijn wijs man. Maar wat is het bewijs dan dat ik denk? En ik open nog een deurtje, eentje van de geur. Die moet ik denken aan de tijden van Super 8 en felle kleuren. Ik was een jaar of 8, zie het beeld nog voor me. Ons oude huis en mijn vader leest de krant. En ik denk niet eens in woord, ik denk alleen in beeld. Wat is sterker dan de kracht van het verbeelden? Een oneindig labyrint met niet eens een duidelijk begin. Een chaos, een onoverzichtelijke stroom en ik zit er middenin. En wij doen een poging om woorden te scheppen. Door middel van woorden te zoeken naar de zin. Dus kom gerust binnen, binnen in mijn huis. Sorry, ik heb alleen niet opgeruimd. Ons hoofd is een huis. Dus kom gerust binnen, binnen in mijn huis. Sorry, ik heb alleen niet opgeruimd. Ik wil dus de hele ruimte zien laten. En ik kan nou bij één tekening, kan ik gewoon jonker mijn tekening zien. En stel je voor, ik zou je nou een doek hebben van 400 meter en ik zou dat schilderen willen, dan kan het net. Dus dan mis ik dat directe contact. En terug nou losse velden, heel dit maar te verbinden, kan ik de ruimte zo groot maken als dat ik wil. Dat ik steeds maar een panorama zien laat. Jouw die grote televisie weer en oren mensen die zoen zeggen van nou die tv die wordt er maar net op. Daar heb ik geen les van. Maar boven dat, we hebben Keusner zelf in beeld. Ja, dat is toevallig, hè. Zo, daar had ik net toen nagedacht. Dat is ook wel zo'n ding. Nou het er haar, realiseer ik me in dat ik dus mezelf nog in die televisie zag en dat die tekening erachter ging. Ja, dat vind ik dus wel een soort poëzie, zeg maar, die ik dan, ja, vind ik mooi. Dat is een van mijn mooiste bezittingen. Dat is Heidi van mijn makker had. Daar ben ik zelfs als lidjonkje in een doopjurkje. Dat is in november van zo'n 50 jaar maken. Dat ben van die liedse denkjes die maakt je het leven mooier. Ik weet net maar na deze tekening hoe dat eruit zien zal wat ik weer in maatje. Dat is eigenlijk wel een beetje de kick. Alle keren is het weer een verrassing. Ja, had ik tenminste die tekeningen die ik maken heb, dan lees ik zijn jonkeren wat. En dan is het alle keren weer een beetje een sensatie om dat te zien. Dus echt, dat is echt geweldig. Dat is echt een, en dat ben ik, zo wordt net zo opgegroeid. Je hebt altijd een heel streng maar compositie, maar welk stuk is nou het meest karakteristiek van dit of dat. En daar altijd maar dat soort dingen erom avanceer je. En nou begin gewoon... Compositie als geheel. Ja, en nou weet ik het gewoon van tevoren net. En elke tekening is daarin gewoon heel vrij. Ik ga vol meer vrijheid nou. Ik weet nog goed dat hij me een keer belde en die zegt, nou, ik heb nu nieuw werk, heel anders. Misschien is het interessant voor jullie. Dus toen ben ik naar zijn atelier gegaan. En ja, ik was inderdaad wel verrast, omdat het een hele andere manier van denken, kijken en werken was. Hij was toen bezig met die fragmentarische impressies van zijn atelier. Hè? Vanuit een steeds wisselend standpunt, een fragment van wat je ziet en dat wisselt elkaar af. En daar had hij er geloof ik een stuk of
8 van zo op een rij. En tezamen vormde dat dus een groter beeld. En toen kregen we het erover. Zei, ja, het is pas echt leuk als je het moet over de top. Want dit is aardig, maar het wordt pas echt wat. En je ziet pas echt ook dat verspringend perspectief. Als je er meer aan inschakelt, 12, maar 40 is nog beter. Dus toen dacht ik van, nou, dan zit ik extra even mijn best van. En dan weer ging ik goed aan de gang en toen kreeg ik de smaak te pakken en ook eind net weer ophouden. En toen dacht ik, dan ging ik 360 graden in de ronde. Een schilderij van een landschap, een panoramisch beeld van een landschap, is altijd anders dan een foto. De schilder moet het anders vertalen, kijkt anders. Dat kijken naar een plek en dat verspringen van het oog, dat heeft Gorsen in dat project dus heel goed weten te verbeelden. Dat als je recht voor je kijkt, dat je een ander beeld krijgt dan als je daar kijkt. En hoe koppel je dat aan elkaar? Dat zijn eigenlijk de wezenlijke problemen van het schilderen van een ruimte. Nou, altijd. En dat zie je vaak niet als je naar een Ruisdael kijkt of een ander landschap van Sjoerd de Vries. Maar hier wordt dat dus geanalyseerd. Nou, dat vind ik interessant. Je denkt eerst, oh, dit is puur realisme. En dan ga je beter kijken. En dan opeens denk je van, oh nee, maar ik ben helemaal op het verkeerde been gezet. Want dit kan niet kloppen op deze manier. Dus dat geeft een extra lading en een extra laag aan het werk die ik heel interessant vind. En ja, die ook heel grappig is af en toe. Zoals nog net het slofje van Gossen wat in beeld staat in zo'n groot panorama. Ja, ik vind dat humor en ik vind dat heel erg leuk. Dus en je merkt ook dat mensen daardoor langer blijven kijken. Als het alleen maar puur realisme is, zo van, oh, ik kijk nu in een interieur. Nou, leuk, mooi, knap gedaan. Maar juist door die vertekening wordt je interesse gewekt. En ga je langer kijken van, hoe zit dat nou eigenlijk? Elke tekening is eigenlijk een compositie op zichzelf. Vanuit het gevoel, denk ik, ontstaat er een bepaald soort organisatie die toch van mij dan daaraan voldoogt. Ook het heel groot is zo, ik ben eens op mijn onderzoek dwaande hoe ik de werkelijkheid ervaar. Dat is een grote woorden, maar een beetje is het wel zo, want ik ben ik taast eens de ruimte aan om die zo oor te zetten dat het voor mij logisch wordt. Want ik schouw mijn perspectief. Ik zit net op één punt. Ik zit wel op, mijn standpunt is hetzelfde, maar mijn blik verandert. Dus dat is heel tijd in beeld verschouwt dat. Maar dat probeer ik weer te aan. En dat je er naar sjoggt, denk oh ja, het ziet er een beetje neuver uit. Maar als je er even bij zitten gaan, dan denk ik, hé, verrek, ja, dat kan dus zo. Dat is een beetje mijn... Zo probeer ik het. Al goochel in de waai. Probeer die kleur te krijgen, verdomme. Ja, ja dat lijkt nergens op. Ik kan het niet meer. Ik ben kapot. Ja, het is op. Geestelijk volledig de kluts kwijt. Ja. Down the road I look and there runs Mary. Die gaan prijs wel. De postcode loterij. In Jestermaal. Toen gaan we dus kregen we de mogelijkheid om een huis te kopen. En eerst om eens heen en zien, Jestermaar, nee, toch net, dit en dat. Ja, alle, want ik wil eigenlijk in Friesland bloeien. En in de buurt van de galerie, bij Jan de Waard.
Maar uiteindelijk, op een besnijde media, zegt Sharon op Funda een paar foto's van huizen in Grijnsland. Ik denk, dan mag ik toch maar misschien die vooroordelen dat ik net in Friesland wil op boord smitten. Dan ben we heen aan de Sjen en dan kwamen we hier. En in 5 minuten wisten we al, dit is het. Die mensen die je ziet, die zachten mensen die het gevoel heen bij de zaak die ze heen, de listenmakerij. Of wie dan die de oornemen wonen. Nou, Sharon en ik hebben een opleiding die een listenmaker. Sharon is er eens voor de Wetselijn. Dus die is nou echt listenmaker geworden. Sharon kan fantastisch goed zien. En had een heel scherp onderskeringsvermogen. En als hij wat van me zocht, dan kan hij haast altijd zien van het is goed, het is niet goed. Hoe bepaal je nou de kleurkeus van zo'n schilderij uiteindelijk? Nou, dat ben je regels voor je. Dat gaat wat vanzelf gaan. Want je gebruikt gauw te volle verstaan. Zodra het toekachtig oerlijn wordt, hè, je moet de letter net meer weten hoe je het houden hebt. Dat is het. Weet je, is hij dat was mijn voorbeeld, mijn eerste voorbeeld. Nou, is hij dat was zelf de expressionist. En eigenlijk een hele fijne tekenaar. Die werd zelf wel vaak vergeleken. Hij is een bekende schilder. En op een bepaald tijd daarna weet je wel wat flauw van, want die wil ik haar dat het door jezelf gaat. En, maar om nou te zeggen van wat is nou, wat ik dus heel wat mij kreeg aan mezelf, dat is weer het gevoel van de materie. Ja, dus hij niet op een paard wie het eigenlijk altijd, of haast altijd tot schilderen. Dus toen kwam ik op academie. Ja, daar komen vanzelf heel andere dingen in aanraking. En dat we al in die tijd al zagen dat er zijn waar de schilderkunst is daar. Ik weet nog wel dat Sjoerd de Vries dat een keer zei, weer een keer bij ons thuis in Gariep, bij hij en de week direct. En toen zei hij voor ons, hij zei Klaas Koopmans, de laatste der Mohikanen. Ik dacht, oh bliksem, dacht ik, en ik dan? Want ik heb een probleem, zeg maar. Zie te volle bij daar nou niet. En dan sterk als een kade. En het holt je dan even net, hè. Zo is hij weer psychiatrisch patiënt. Dus is ik verschillende keren in zijn leven opgenomen worden. En dan weer er dus een kwartier als langere tijd van huis. Als je wat oerstuur bent, als je een lul bent, hè. En ik jou een klap, hè. Of er ook ik het een klap, hè. Dat scheelt nou wat. Als je zei eerst ik, had je hier weer en je weer nou, je ziet er nog wat je aan. Dan is alles is verroester, is krosser, is meer zwart-wit. Tijdens die opnames dan tekenen zeg maar, de vrouw om hem heen en die meest interesseerden, de patiënten en het personeel is met erop. Het was niet altijd lekker simpel voor zelfs. We hadden al jemanden te krijgen ondertussen. Hè? En de laatste paar keer dat het spel, die tekening die daar hangt, die heb ik toen maken. Toen ben ik een paar tussenkwam uit Arnhem, omdat dus met me bellen. Hij is wel een mis en was tussenkomen. En die hoorde thuis, toen had ik hem tekenen bij ons in de tuin. En terug te tekenen, dat ik hem tekenen, waar er weer een beetje kalm, zeg maar. Ik kon een beetje in de strengen houden. Ja, dat is een heel verhaal apart. Krijg je dan nog een beetje seks in de film? Zo, ze zag haar te zitten, zei het al wief. En plakte het eer aan de paspoort. Dat was een BM.
een tokken van de kastanjebeen bij ons thuis voor huis. En nou, die been die moest snoeid worden en er kwam dus een hele mooie tokken aan. En die stierde dus echt op die hechte. Daar had zo'n hechte stierde bij ons op het hiem. Ja, en precies op die ene hechte, dus daar stierde dat. We nog een oren tokken. En ik zei dat, ik dacht, ja, god, ik denk, dat mag gewoon een mansje van meidje. Zo simpel is het. En dus hij heeft hier echt ooit een houten mansje echt uit een stam sloon. Ik dacht, dat had me wel een beetje geïnspireerd, denk ik. En ik dacht, dat doe ik. Dus daar had ik dus uiteindelijk die man van mij. Geweldig. En ik kon er nergens van waan het wie overmacht. Dus die piemel moest eraan. En zo is het gekomen. Maar, dus hij, die had het dus letter jongen. En die had dus op die andere manier dat wat te onvolg vond. En dat had hij waarschijnlijk zijn grif met achtergrond werd. En die had het door aanslaan. Ja, dus dat had zo'n relatie net definitief verbrutsen. Maar het weer wel een wonderlijk moment, zeg maar. Ja. Hij hem doen net vreselijke ruzie, hoor. Nee, als je dat kon, dat had ik net doorleefd, denk ik. En die snapte het toch net, denk ik. Maar zou dat net door is, om ruzie te maken? Maar Nee, dat kon net. Nee, dat wil uitsluiten. Als je daar zelf volle geweld ziet er wel in je huis, dat je net in je holle helje. Nee. Maar ik vind het wel mooi dat er nog eens staat. Letterlijk en figuurlijk. Uiteindelijk, ik denk ik wel terug die hier dat stempel van uw huid op mij, op hoe ik als persoon ben, had het uiteindelijk wel een heel schoft te worden, wat ik me echt mijn eigen paard vond. Ik zelfs net terug. Maar ik weet nog wel, in 1995 had ik een schofje wie ik wist ik net. Ik denk, er is wat mij mee. En daar had ik les van en dat los ik net zelfs op. Ik weet nog wel, dat is een droom van dat ik dan week op visite bij je thuis. Bij je heiten die. En dan droomde ik dat alles afbrutsen waren. Oh, wat verschrikkelijk. Ja, het hele huis was afbrutsen. Dus ik was uiteindelijk afbrutsen. Ik weet nog wel dat ik toen bij die dokter kwam. En ik vertelde van dat ik ergens marcheerde en dat ik de help niet nog. Toen zei hij van... een band van waar een van de ouders of een psychiatrische patiënt is... viel haar per definitie onveilig. En dat wie ik mezelf zelden net zo bewust, zeg maar. Maar achteraf is want als band had ik een grote angst gehad. Ik had echt een hele akelige teetoon vroeger de plegerskwallen. En dat zijn dus alle keren angsten, denk ik, die uiteindelijk die komen vanuit uiteindelijk uit de basis dat er bij ons thuis zelf altijd spanning weer. Of een grote spanning weer, zeker in die periode dat is heid, maar de hol in de waren weer. Dus als ben je gewoon net veilig. Maar ik weet ook nog wel, waar ik een jaar lang net schilderen. Fysiek was ik net goed als ik mijn verf begon te werken. En had ik alle tekeningen maken. Blackbird singing in the dead of night. Take these broken wings and learn to fly. All your life you were only waiting for this moment to arrive. Dag meneer. Dag, Gosse. Hallo. Kom binnen. Het is om te vragen of de boom nog staat. Blackbird singing in the dead of night. Nou, Take dames these en sunken heren. eyes and learn Tadaa. to see. All your life you were only waiting for this moment to be free. Het is een hele oude boom en ik heb hem helemaal zien groeien. Het was echt fantastisch om Gosse te zien schilderen. Ik heb daar zoveel bewondering voor. Dan gaat hij daar zitten. Het was koud en stormde. Ik zei, heb je het niet koud? Nee hoor, nee, want die energie komt wel los.
En dat doet mij als jongetje denken. Toen ik in Den Haag woonde, ging ik wel eens naar het Panorama Mesdag. En dat vond ik zo sprookjesachtig, dat je daar boven op zo'n duin stond. En je kon dan helemaal dat Scheveningen zien in het rond. Toen dacht ik, ja, vroeger hebben er heel veel gestaan van die panorama's. Ja. Maar het zou zo mooi zijn dat je midden in dat landschap, in dat Groningen landschap staat. Dat er een soort panoramahuis komt te staan. Met die hele wand, dat we op een wierde of een terp, heet dat bij jullie. Panorama Koopmans. Ja, Panorama Koopmans. Koopmans, dat hou je aan. En du hast het waard meegenomen, hè? Ja. Maar du hast nog hier? Nog hier meegenomen? Du hiest het waard. De twaar van het waard. Ja. Wat je nog in mij nou? Du hast één. Ik zeg Maar hier. het zit in de auto. Oké. Ja. Maar die is meegenomen. Maar En zit ik in thuis. Zijn we 2000 zo'n eenmalige uitstalling wezen. Opening van de meubelmakerij, maar de galerie, hij zijn werk. En gas het erbij. En dus zei mijn man, Hendrik, één ding. Nou, geen stillebbers, geen portretten. Knoerhut. Ik dwaas de soks in deze seizoen. En hij zei vanzelf verschrikkelijke bot zien aan. En omdat hij toch de man wie die term bekend stier. Maar hij hier doet dat eerste weekend al dat er zoveel doeken verkocht waren. Ik ben aan de ene kant heel eigenwijs, maar aan de andere kant ik onwis. Dus en als er aan de ene kant dit wel wat te zeggen had, dan jij erna. Maar dat wie een advies wat ging om de verkeerburns. Ja, ik. En Want net ik word- vanuit van, wat was nou... Nee, maar dat is mijn grote geluk. Mensen vinden dat vaak een soort tjenstelling. En dat zeg ik eerlijk zijn net zo bot. Ja, Gerrit Reven die had het trek hoor, hè? Hij zei ik van de kachel die moet branden. En er moet breed op een plank komen. En het ene sluit het oren net uit. Want ja, ik zeg het extra had jou... Dan ben je vanzelf grenzen. Het gaat om een balans. Ik forceer, ik doe geen dingen waar ik geen zin in heb. Zo simpel is het. Maar een oor, ik zie kunst ook als een vorm van communicatie. Er is een uitwisseling. Je spreekt een taal en je hoopt je daarmee een oor te bereiken. Born a poor young country boy, Mother Nature's son. All day long, I'm sitting singing songs for everyone. Ik pendel je altijd even dat ik zeker weet dat ik goed sta. Altijd een controlemiddel. Ja, dit is een heel mooi plan. Het is energie en die correspondeert dus met de energie. En dan doe ik al jaren. Ja, daarom ben ik ook zo gelukkig. Timotjen? Je wist nou skeren, wel net. Maatje, deze hier, die meeste hier zitten, die stoeltjes. Zal ik mengen met de boom? Ja. Ga ik mengen. Is dat haar haar? Ja. Dat is goed, jongen. Ik vind het heel mooi. Echt heel mooi. Ja. Ja, geweldig. Daar komen we nog meer te kijken. Oh ja. Ja, gewoon even zo'n moment. En dan kijk maar die stoeltjes te baanden. En die zo koos net gauw uitzocht hebben te schilderen. En dan ben ik me ook denken, wat prachtig mooi jacht hoor.
Weet je wel? Dat ben van die dingetjes, van die verrassingjes. Ja. Ik denk dat ik het lange routine heb om mijn vorm te vinden waarin ik het dieet wil. En zei ze mij dat schilderen ik. Zelfs als band hier ik dat heel sterk. Die vanuit een soort krampachtigheid te bot met bijst waren willen. Dat had wel heel altijd een rol spelen bij mij. En dat ik het nog meer vanuit een ontspanning doe en in een vorm die ik heel een eigen maken heb. Terwijl dat het het beweegt alle jaren en dan had er, nou ja, het goed, dan krijg je even een beetje wind te wijzen of dan krijg je alle keer oren skitteringen. Blackbird singing in the dead of night. Take these broken wings and learn to fly. All your life, you were only waiting for this moment to arise. Maar ik wist die eerste tekening net vanzelf waar ik heen ging zoeken. Dus dat is echt een hele mooie oefening in om te gaan met verwachtingen en net met het uiteindelijke eindresultaat dwaan te wijzen. Maar gewoon het dwaan alleenig is al het, de beleving is. Blackbird fly, blackbird fly, into the light of a dark black night. Wat is de rol van mijn bestaan is? Wat is, dat kan het te worden misschien, maar er is één ding waar ik net ontwikkelen, dat is dat ik schilder ben, zeg maar. En dat ik de verwondering die ik ervaar om dat terug te gaan. Blackbird fly, blackbird fly, into the light of a dark black night. Het leven is lang en al jullie prachtig, maar ik vind het wel prachtig. Het leven zelf vind ik fantastisch. Ik vind het een ingroot, fascinerend verhaal. Blackbird singing in the dead of night. Take these broken wings and learn to fly. All your life, you were only waiting for this moment to arise. You were only waiting for this moment to arise. You were only waiting for this moment to arise. Gaan rijden. Bonnie Kleinhout, die alle dagen mee gaat.